En hier hadden we weer zo'n typisch voorbeeld van zo'n vetkop. Bah, die hangen de ganzen op een bio. Kots kriegt ervan. Van die richtige griezers. Die roken van nou, die drinken van nou. En als je een keer wat terug verwaagt, dan moet je niet bij hun zien. Hoe kom zeg? Schijt toch goed. Nee, dat is goed een bek, hoor. Thij, doe alsjeblieft rustig aan met die jongen. Hou je wat? Vroeger op de mouw heb ik ook drugs aan met van die spierlingen als geen gewerkt. Nou, die greep ik bij de windpiep en die kneep ik de ganse zooi kapot dat de oren eruit vrongen. En mij dat klotsen niks, hè. Want ik helde voluit met de stolborstel op die jongen. En soms ook zonder reden. Alleen van mijn alphamil status. Dan moest ik er weer een keer reclamen. En met name bij die homo-faggot kutflikkers deed ik dat. Dat vond weer humor. En dan zo de midden op homo. We grepen en haalden met allemaal. Zo jongens. Ik weet dat die hormonen bij jullie opspelen, maar beweeg je een keer verkeerd en schudden de romp vol met 3 kipcousine. Ja, nou, ik heb ook een vrouw ermee wordt bemoeien. Ach, laat me er hier met schieten, kom op. Hoe niet in de knie schieven, dan moet ik hier de rest af. Ik heb me altijd, Jan. En nou zie ik er aan. Die zien geen wies. Ja, weet je wat je doet, hè? Je jas doe maar in de weg, ik ga wel ergens anders. Yes, dat hoor je natuurlijk van Het was zo eerlijk zien tijd door die jongen die kermismetjes op te laten rapen. Ja, man. Goed zo, Tij. Amuseer op. Pak hem, Frankie. Snij hem. Snij hem met zijn pants. Stek hem. Pak hem, Frankie. Pak hem. Wat idee met die kut homo? Net zo doen, dat is gans verkeerd. Zo stekt er aan is die flikker. Hippaga. Kom op maar, Frankie. Stek dit in de kop van de romp af. Pak dit. Pak hem aan, Frankie. Wat gaat? Pak hem. Kom maar op. Kom maar op. Is de zooi. Je kunt er beter met allemaal mee helpen. Moel en kijk maar goed.